Goedenavond, nieuws in het Nederlands. Verzekeringsmaatschappijen vrezen een toename van het aantal onverzekerde auto's op de openbare weg. WA-premies voor auto's mogen namelijk vanaf 29 september met 13% verhoogd worden. De Curaçao en Bonaire Insurance Association, de CBIA, had hiertoe een verzoek gedaan bij de minister van Economische Ontwikkeling. Volgens CBIA hebben de meeste verzekeringsmaatschappijen te kampen met achterblijvende resultaten voor wat betreft WA-verzekeringen. WA-premies zijn ondanks meerdere verzoeken daartoe de afgelopen jaren niet verhoogd. De premie van een wettelijke aansprakelijkheidsverzekering is door de overheid vastgesteld en verzekeringsmaatschappijen mogen daar dus niet boven gaan zitten. Volgens Aysel Magdalena, hij is voorzitter van CBIA, mogen verzekeringsmaatschappijen een WA-verzekering wel onder de maximumprijs verkopen, maar zal dat niet gebeuren, omdat de schadelast sinds 1999 sterk is gestegen. Dat verhoging van de premies nu wel ineens kan, heeft volgens Magdalena niets te maken met minister Steven Martina. Martina is 11 jaar directeur van verzekeringsmaatschappij Guardian geweest. Maar de CBIA-voorzitter zegt dat de beslissing al voor het aantreden van Martina is genomen. Magdalena legt uit hoeveel verzekeringsmaatschappijen tekortkomen. Verzekeringsmaatschappijen komen meer dan de 30% tekort. Als we kijken naar naar schadeclaims op de WA-branche. En dat is gewoon gigantisch. En wat wij tot nu toe hebben gedaan is min of meer de WA-branche financieren wij met de all-risk branche. En ja, maar dat is natuurlijk niet de bedoeling. Nou is het natuurlijk wel zo dat er ook heel veel auto's gewoon schadevrij rijden. Dus dat u daarvan over zou houden. Ja, schadevrij. Maar de schade die wij hebben, moeten we betalen van de premie die we binnenkrijgen. En we krijgen premie van alle auto's. En als de som, als je meer schade hebt dan de premie wat je hebt ontvangen, nou ja, dan moet je dat wel op een bepaalde manier weten financieren. En dat hebben we geprobeerd al een tijdje duidelijk te maken aan de overheid. En het is nu ons wel uiteindelijk gelukt. Toch nog even voor mijn begrip, hè? Want er zijn de afgelopen jaren natuurlijk ook enorm veel auto's bijgekomen. Dat betekent dat u ook veel meer premie int. Ja, nou, inderdaad, er zijn inderdaad heel veel auto's bijgekomen. Alleen het probleem is, je hebt ook een hele grote groep die onverzekerd rondrijdt. En ja, dat maakt, ze rijden onverzekerd rond, maar ze maken wel schade. Maar bent u niet bang dat nu die premies verhoogd mogen worden, dat meer mensen onverzekerd rond gaan rijden, omdat het gewoon onbetaalbaar wordt? Nou ja, ik ben bang dat meer mensen onverzekerd rond gaan rijden, dat klopt. Maar ik moet je zeggen, wij moeten gewoon de totale kader oppakken. Dus er zijn nog meer dingen wat wij moeten doen om dat allemaal te voorkomen. En dat is? Nou, in ieder geval, als je betrapt wordt, dat er flinke boete moeten komen. En dat moet vele malen hoger zijn dan wat er nu is. U zegt dat u al verschillende eerdere keren hebt geprobeerd om die premie omhoog te krijgen. En nou wil het toeval dat er nu een minister zit die uit die verzekeringsbranche komt. Hij is jarenlang directeur geweest van Guardian. Is dat niet erg toevallig dat nu ineens die premie wel omhoog kan? Nee, voordat de minister aantrad was het min of meer al klaar. Alleen, ja, we zaten gewoon te wachten op de details. Maar het was al klaar. Het lag al zo'n beetje vanaf begin 2016 lag het al klaar. Dus u zegt eigenlijk dat Steven Martina daar niets mee van doen heeft? Nee, heeft daar niks mee te maken. U noemde 13%. Betekent dat ook dat alle verzekeringsmaatschappijen nu overgaan tot verhoging van 13%? Ja, dat hebben we aan onze leden gezegd. En ik moet u zeggen dat bepaalde leden waren zelf een beetje teleurgesteld. Want men had gewoon verwacht dat we meer zouden krijgen. Mm-hmm. Maar ja, de bedoeling is dat alle leden overgaan op aanpassen van de premies. De nieuwe staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties volgt dezelfde lijn als zijn voorganger, Ronald Plasterk. De interne aangelegenheden van Curaçao blijven een zaak voor Curaçao. Knops gaf onlangs antwoord op vragen van SP Tweede Kamerlid Ronald van Raak. Hij wilde weten hoe het kan dat de rechtszaak die de regering Ruggenaat tegen de Algemene Rekenkamer Curaçao had aangespannen, is ingetrokken.
ARC wil telecombedrijf UTS controleren, maar kreeg daar van de rechter geen toestemming voor. Overheid ging in cassatie, maar dat werd vervolgens ingetrokken door het kabinet Ruggenaat. Van Raak stelde hier vragen over aan Knops. Hij wilde weten of de kwestie UTS en ARC iets te maken heeft met de gokindustrie. Knops laat het Tweede Kamerlid weten dat dit een interne aangelegenheid is en zich er niet in wil mengen. Dan naar Nederland, want toen de burgemeester van Weesp afgelopen zaterdag hoorde dat de anti-Zwarte Piet betogers in de bus bij Dokkum naar Weesp wilden komen, kondigde hij een noodbevel af. Toch was er al een kleine groep demonstranten in Weesp. De Curaçaose Colin Scorea was daar één van en hij gaat ook demonstreren op Curaçao. Een grote menigte is daar ook dit jaar op afgekomen. Tot ergernis van Joyce Kiba. Ze is in Weesp opgegroeid en als kind van een witte vader en zwarte moeder. Zij besloot 2 jaar geleden te protesteren. Dat was in haar eentje. Scorea, Kiba en andere demonstranten die uit Amsterdam komen roepen leuzen als Zwarte Piet is zwart verdriet. De meeste mensen reageren er niet op. Een enkeling steekt de middelvinger op of roept Zeur Piet. Tot een gesprek komt het niet. Hoewel Scorea dat wel wil. Volgens Scorea en Kiba is Zwarte Piet een reflectie van een dieper liggend racisme. En staan de vrolijk ronddansende en breedgrijzende Zwarte Pieten in direct verband met het Nederlandse slavernijverleden. Omstanders bij de intocht in Weesp lachen het weg. Scorea gaat dus in december ook naar Curaçao om te demonstreren tegen Zwarte Piet. Mensen denken dat het leuk is, dat ze grappig zijn. Oh mama, kijk daar, Zwarte Piet. Of je bent wel vroeg hè, voor de periode van het jaar. Heb je al pepernoten bij je? Dat soort insinuaties. Wat doet dat jou? Nou, niet leuk. Dan heb ik bijna de neiging om iemand gewoon een klap voor zijn hoofd te geven. Het is gewoon heel pijnlijk. No more blackface! Wat vindt u van die demonstratie? Idioot. Idioot? Ja. Maf. Moet je niet met de mensen in gesprek? Ja, maar we mogen het niet, hè? Wij willen heel graag tussen de mensen, zelfs bij het begin van het boot eigenlijk, waar de pieten staan, confronteren. Maar je ziet, we worden geëscorteerd door politiemensen en door een omheining. Dus het mag niet. Ik had net een bord bij me. Om met jou hier te kunnen praten, moest ik het bord teruggeven. Er lopen dus ook donkere mensen, die komen ook naar de stoet om te kijken. Die hun kinderen mee naar de intocht nemen om dit gebeuren hier te steunen. Moeten er vroeg bij zijn? Ja, zeker weten, absoluut. Ik heb hier een stuk of 80 zwart gekleurde mensen op een boot zien gaan. Ja, daarom moet je je schamen ook als donker gekleurde persoon die hier naartoe komt om dit te steunen. Dit is toch raar? Zelf geen moeite met Zwarte Piet? Nee. Mensen die lachen om racisme! George, jij organiseert dus anti-Zwarte Piet demonstratie. Heel veel mensen hebben heel lang niet doorgehad dat het een racistische karikatuur is. Maar dat noemen ze dus civilisatie, hè? Inmiddels een beetje beter. En als ik er nu naar kijk, des te walgelijker ik het vind. Mijn haar is geen kostuum! Ik ga zelf ook mee demonstreren op Curaçao als ik daar ben. Op mijn verjaardag notabene. Het feest wordt daar helaas nog steeds gevierd met Zwarte Piet. Dat moet ook stoppen. Voor mij mogen ze het demonstreren, maar waar moet dat nu hier? Wij gaan hiermee door, we stoppen niet. We gaan hiermee door totdat Zwarte Piet volledig verdwenen is. De Curaçaose regering houdt de hand op de knip. Het besluit tot een verplichtingenstop werd vorige week tijdens een ministerraadvergadering genomen. Die stop heeft betrekking op de gewone dienst, maar ook op de kapitaaldienst. Dat zegt minister van Financiën Kenneth Gijsbertha. Ministeries hebben opdracht gekregen lopende contracten te evalueren en zo mogelijk moeten die zo snel mogelijk worden opgezegd. Ambtenaren kunnen alleen declareren als ze een bestelbon kunnen overleggen. De maatregel houdt verband met de financiële situatie van ons land. Met name de begroting 2017 laat aan de inkomstenkant veel te wensen over. Belastingopbrengsten blijven achter, dat is een gat van zo'n 50 miljoen gulden. En dat betekent dat de jaarrekening van 2017 in de min dreigt te sluiten. De overheid gaat geen nieuwe verplichtingen aan, maar de lopende verplichtingen worden wel afgewerkt, zegt Kenneth Gijsbertha. Dan staat dat er geen nieuwe verplichtingen aangaan. Oké, en bestaande verplichtingen, die komt u dan wel na?
Ja, natuurlijk. Bestaande verplichtingen worden gewoon wel dus in feite dus nagekomen. Dat is geen probleem. Maar het is wel niet de bedoeling dat we op dit moment eigenlijk dus nieuwe verplichtingen aangaan. En aan de andere kant moet ik ook zeggen, dus als er iets wel is dat in feite dus moet gebeuren, ja, dan houden wij daar ook mee rekening mee. Dus maar in principe, verplichtingenstap is voor gewoon weer nieuwe verplichtingen. Wat denkt u daarmee te bereiken? U heeft dat tekort, wordt het daarmee weggewerkt? Nee, we proberen ten minste dus op dit moment in feite als de belastingopbrengst dus achterblijven, dat we dus kunnen dus balanceren met het dus dan dus ook de uitgaven dus te minimaliseren. Dus aha, we proberen dan aan de andere kant dus als wij niet genoeg binnenkrijgen aan de balans, dan kunnen we ook dus meer uitgeven dat wij dus binnenkrijgen. Dus we proberen aan de hand hiervan toch te komen eind van het jaar, of bij sluiting maart 2018, als wij door de jaarrekening 2017 gaan sluiten, dat we toch proberen te komen tot een sluitende begroting of met een deficit die ook dus in feite dus dat wij dat kunnen dus aanwenden dus tot de 2018 begroting. Dus ja, het is in feite dus de bedoeling. We moeten proberen om zo kort mogelijk of zo snel mogelijk dus weer dus totaliteit dus in balans te krijgen en dat we dus geen deficit of tenminste geen grote deficit gaan afroepen mm-hmm. met het jaarrekening 2007. Oké, wat mag dat deficit dan zijn? In feite nul. Ja, deficit. Maar het gaat uit van eventueel een deficit. Dat heeft een grens. Wij hebben in feite dus bij het sluiten van het jaar 2016 hadden wij een positief resultaat van 16,5 miljoen. Ja. Dat betekent die 16,5 miljoen kunnen wij dus aanwenden dus voor tegenvallers in 2017. Mm-hmm. Dus in ieder geval, onze deficit op begroting 2017 mag zeker de 16 miljoen niet te boven gaan. Maar we zullen alles nog doen en proberen te doen in feite dat we toch kunnen komen tot een sluitende begroting. Wat bedoelen we nou steeds met tax compliance? Betekent dat nou eigenlijk dat mensen belasting moeten betalen die ze niet betalen? Dat klopt. Tax compliance in feite dus iedereen, laten we zeggen, als we gaan praten dus over OB, dat betekent iedereen dus die goederen of diensten verlenen, ja, en dan de cliënt op de OB in de rekening brengen, dus om te moeten zorgen dat die OB dus ook dus naar de richting van de overheid gaat. Dat moet, ja, ook betaald worden dus bij de ontvanger. Hetzelfde geldt voor dus mensen dus die werknemers in dienst hebben en dan dus loonbelasting inhouden, dus mm-hmm. voorheffing op de inkomstenbelasting en ook alle sociale premies. De centrale bank, de CBCS, heeft een vrijstelling verleend aan Curaçao Digital Assets Holding BV, CDAH. Dat is een lokale onderneming die volgens minister Steven Martina van Economische Ontwikkeling handelt in bitcoins. De goedkeuring is wel uitsluitend op basis van professionele partijencriteria. Een dergelijke vrijgestelde instelling mag alleen deelname aandelen aanbieden aan professionele partijen. Het is dus uitdrukkelijk verboden om deelname aan niet-professionele partijen, dus het algemene publiek, aan te bieden. Dat zegt de Centrale Bank in antwoorden op een serie vragen van het Antilliaans Dagblad. De krant verzocht de CBCS om een toelichting op de verklaring van Martina onlangs in de Staten dat de CBCS toestemming heeft gegeven voor handel in bitcoins via de op te richten Curaçao Digital Assets Holding. Deze uitlating van de bewindsman was opmerkelijk, aangezien pas nog, een half jaar geleden, de Centrale Bank consumenten juist gewaarschuwd had voor het gebruik van virtuele valuta en heeft gewezen op de risico's die verbonden zijn aan het aankopen, aanhouden of verhandelen van virtuele valuta's als bitcoins. Over Curaçao Digital Assets is niet veel bekend. Bestuurder is Oswin Eleonora. Tot zover nieuws in het Nederlands. Ik wens u een mooie avond. Collega Gisela Suárez está klaar para presentar la noticia en español. Buenas noches, televidentes. Mi nombre es Gisela Suárez y les doy la bienvenida a esta su edición de La Noticia en Español. ¡Comenzamos! La ministra de Tráfico, Transporte y Planificación Urbano, señora Zita Jesús Leito, brindó declaraciones en donde afirma que aún existen peticiones de terreno detenidas en dominio público. De acuerdo con las declaraciones de la ministra Zita Jesús Leito, esto es una realidad preocupante, por la cual se ha comenzado a tomar medidas para bajar la lista de personas que ingresaron su petición para obtener un terreno y ya llevan esperando por mucho tiempo sin podérseles resolver nada. La ministra también enfatizó enérgicamente que se debe acabar de una vez con la construcción ilegal aquí en la isla. Y una de las cosas que se está realizando para llevar a cabo esto es acelerar la pronta entrega de los terrenos a los comerciantes para así evitar que sigan las largas esperas.
Humphrey Davelar, líder del Partido Nacional del Pueblo, pregunta al gobierno qué garantías existen actualmente para creer que esta vez sí PDVSA invertirá en la refinería. De acuerdo con el señor Davelar, la compañía venezolana PDVSA terminará su contrato en el año 2019 y deberá recoger todo y entregar la refinería Isla al gobierno de Curazao. Asimismo, el señor Davelar indicó que es el mismo gobierno el único encargado de conseguir un socio responsable para la refinería. Aunque no es una elección fácil, deberán analizar muy bien los posibles socios que puedan ser los más estables y que al traspasar la refinería estos pueden hacer el mejor trabajo y la creación de nuevos proyectos beneficiando a nuestro país. Por último, el señor Davelar agregó que se debe empezar a cambiar los pensamientos que hasta el momento no han funcionado y mirar creativamente hacia el futuro. Esto comenzará con la elección de un buen inversionista para la refinería de Curazao. Pasemos ahora a lo más relevante en materia general. Voz de Juventud, junto con Alianza, invitaron al pueblo de Curazao el día de ayer para que asistan a Brion Plain este sábado para un diálogo nacional. Sheila Alberto, presidenta de Voz de Juventud, indicó que durante este día se tratará el tema de la violencia doméstica, ya que es importante brindar la información necesaria en este tema a toda la comunidad. Hoy en la mañana, en el programa Coffee y Noticia, Tico Voz tuvo como invitado al señor Darius Plantain, quien es el presidente de CITEC. El señor Plantain, de parte de CITEC, elevó una súplica al gobierno para que salgan a decir al pueblo lo que realmente está pasando con el país y no crear más confusión al respecto. También durante su entrevista, el señor Plantain habló de cómo está yendo con FEFIC y pidió a la comisión encargada de ir a realizar las investigaciones en esta institución para conversar también con los trabajadores y no solamente con los directores. Pasando a lo más importante en materia internacional, París será ahora la nueva sede de la Autoridad Bancaria Europea. Londres comienza a pagar la factura del Brexit. La capital británica ha perdido la sede de la Autoridad Bancaria Europea, que se instalará en París en marzo de 2019. La capital francesa ha dado la sorpresa al derrotar las candidaturas de las favoritas Frankfurt y Dublín en una decisión adoptada por los ministros de Economía de los 27 en distintas votaciones eliminatorias. Creada en 2011, la ABE es conocida por las famosas pruebas de estrés a las que sometió a los bancos europeos para evitar una repetición de la crisis financiera de 2008. Pero más le ha dolido a Londres la pérdida de la sede de la Agencia Europea de Medicamentos, la EMA por sus siglas en inglés. Ambas agencias dan trabajo a alrededor de 1.000 personas. La EMA se trasladará a Ámsterdam, una ciudad que quiere convertirse en un centro de referencia para la industria médica europea. Barcelona aspiraba a albergar esta agencia, pero su candidatura se vio muy perjudicada por las tensiones independentistas en Cataluña y pasó de ser una de las favoritas a caer en la primera ronda de las votaciones, que han sido secretas. El calvario de Londres por culpa del Brexit estaría muy lejos de haber terminado. Según los expertos, podría perder alrededor de 10.000 puestos de trabajo ligados a las finanzas en los próximos años, empleos que irían a parar a otros países europeos, si el Reino Unido no consigue el acceso al mercado único. A día de hoy, el sector financiero representa el 12% del Producto Interior Bruto del Reino Unido y paga más impuestos que cualquier otra industria en el país. Al menos 50 muertos en un atentado en una mezquita en Nigeria. Al menos 50 muertos en un atentado suicida en una mezquita de Mubi, en el noreste de Nigeria, probablemente obra del grupo yihadista Boko Haram. La explosión se produjo durante las plegarias de la mañana en la mezquita de Madina, en esta ciudad fronteriza con Camerún y del estado de Adamawa. El kamikaze se mezcló con los fieles antes de activar su carga. Se trata del atentado más mortífero en Nigeria desde lo ocurrido en julio pasado, con 70 muertos cuando un convoy transportaba miembros de una misión de prospección petrolífera en el estado vecino de Borno. El presidente de Rusia, Vladimir Putin, conversará con sus homólogos de Estados Unidos y Arabia Saudí sobre Siria. De acuerdo con medios rusos, la reunión entre ambos mandatarios tenía como objetivo conversar sobre una salida política y pacífica a largo plazo del conflicto sirio. Al-Assad también ha agradecido a Putin por el apoyo militar que Rusia ha prestado a su gobierno. El presidente ruso anunció que hoy hablará con su homólogo estadounidense, Donald Trump, con el fin de buscar una solución para Siria. Además, continuó dando su respaldo al presidente de este país. Обстоятельные переговоры с президентом по всему
аспекту, по всем аспектам, связанным с нормализацией ситуации, в том числе и со следующими шагами на политическом треке. Знаете, что послезавтра у нас трехсторонняя здесь встреча. Esta reunión ocurre dos días antes de la cumbre entre Rusia, Irán y Turquía, donde el tema central será Siria. Robert Mugabe dimite como presidente de Zimbabue tras 37 años en el poder. Robert Mugabe renunció a su cargo como presidente de Zimbabue luego de ser destituido tras una semana de incertidumbre en este país africano después de que los militares tomaran el control de algunas instituciones gubernamentales. Con esta decisión se pone fin a 37 años de gobierno de Mugabe, considerado por muchos como un dictador. A través de una carta, Robert Mugabe ha hecho oficial su renuncia como presidente del país africano tras verse presionado por la población y el ejército. Entre aplausos y festejos, los detractores de Mugabe celebraban a esta hora en las calles de Harare, la capital, esta decisión que esperaban desde hace mucho tiempo. From 1980 up to now, 7 years. Sakari, I'm homeless, I'm not Kukara. Sakari, Basanyo Shadamash Isho, Masakayaga, in Putin, he must go. Now, Pantare Banesake, Gayende. Mugabe, de 93 años, se había resistido a dejar el gobierno a pesar de las multitudinarias protestas en su contra y las presiones de varios sectores de la sociedad. La ONU dice que es preocupante el balance de la reincorporación de los excombatientes de las FARC después de la entrega de armas. Según la ONU, cada vez son menos los excombatientes de las FARC que se encuentran en la zona de reincorporación luego de la entrega total de armas. Para la fecha, estimamos que a nivel nacional, en promedio, ¿no?, el número de miembros de las FARC en esos espacios ha disminuido a unos 45%. Es una llamada de atención, como les decía, para que redoblemos esfuerzos. Tanto representantes de la FARC como de Naciones Unidas revelaron las razones. Para muchos ex miembros de las FARC existe una especie de estado de ánimo de desilusión con relación en particular a la perspectiva de una reincorporación productiva en esos espacios. Hay una desesperanza de los excombatientes porque aún a estas alturas del partido no hay las tierras para empezar el proceso productivo. Según Joshua Mitrotti, director de la Agencia de Reincorporación, hay excombatientes que han salido por razones personales y no por incumplimiento. Es absurdo pensar que el que la gente se mueva quiere decir que se están yendo, uno, a la disidencia y dos, que no siguen en el colectivo. Del 100% de actividades que convocamos FARC y gobierno, no llega al 100% de la gente que esperamos que llegue. La falta de actualización de la base de datos de la policía y el sistema judicial, de acuerdo con la ONU, es otra razón que impide que el proceso de reincorporación sea contundente. El fascinante viaje del asteroide Oumuamua. Se llama Oumuamua y se le conoce como el explorador. Al parecer así es como se traduce la palabra del hawaiano. Este misterioso asteroide rocoso, rojizo e inusualmente alargado de 400 metros de longitud se ha hecho famoso en el mundo de la astronomía. Con forma de extintor de cigarro puro, ha pasado a la historia como el primer objeto de origen interestelar que cruza el sistema solar y que han podido detectar los astrónomos. A solas, sin llamar mucho la atención y rodeado de oscuridad, surcó la Vía Láctea durante cientos de millones de años. En un momento dado rozó una estrella, cambió drásticamente su rumbo y por casualidad pasó cerca de nuestro planeta. Así, el pasado 19 de octubre, un telescopio de la Universidad de Hawái ofreció las primeras imágenes de un aventurero galáctico que tras visitarnos continúa con su viaje. El descubrimiento aparece en el último número de la revista Nature. Este asteroide está fascinando a los científicos, explica el especialista de Euronews, Jeremy Wilkins. Nunca habían visto este tipo de forma y no tienen ni idea de cómo se ha podido originar. Hay más preguntas. Los asteroides son bastante activos, con vapores que salen a la superficie. Este no. Ahora atraviesa en sentido único el sistema solar y es el momento para descubrirlo mejor. En el día de ayer murió el asesino Charles Manson a los 83 años. Punto y final para uno de los asesinos más conocidos del pasado siglo. En un hospital de California y por causas naturales, Charles Manson ha muerto a la edad de 83 años. La cárcel ha sido el lugar en el que ha pasado la mayor parte de su vida, después de que un jurado le considerase culpable junto a tres mujeres del asesinato de siete personas.
Entre ellas estaba Sharon Tate, esposa del director Roman Polanski, y que estaba embarazada de 8 meses en el momento de su muerte. Fueron 2 noches consecutivas de agosto de 1969 en las que Manson y su particular secta, conocida como la familia Manson, sembraron su leyenda negra al irrumpir en 2 casas de Los Ángeles y provocar una carnicería con el fin de responsabilizar a ciudadanos negros y desatar una guerra racial. Manson, icono de la cultura popular estadounidense, tuvo también una turbia niñez y adolescencia e intentó abrirse una carrera musical de la mano de uno de los Beach Boys. Esta fue toda la información por esta noche. Muchas gracias por su compañía y sigan con nosotros. Quédense en CBA y su canal. Muy buenas noches. De forma a que televidente e boletim de notícia para AVE a chegar na sua final. Mas danke por atenção e passe uma feliz noite dentro da sintonia de CBA Television. E notícia, dava uma apresentação de KFC, Pizza Hut, Subway e Maduro and Curious Bank.